es transparente pero la puedes ver. Agua es deliciosa para beber. Agua, el agua es refrescante. Amamos y cuidamos el agua. Necesitamos, protegemos el agua. Agua para las plantas crecer. Agua, desde el cielo el agua ha de caer. Agua, océanos, lagos y ríos. Agua, el agua es un regalo para ti. Agua, el agua es esencial para vivir. Agua es transparente pero la puedes ver. Agua es deliciosa para beber. Agua, el agua es refrescante. Amamos y cuidamos el agua. Necesitamos, protegemos el agua. Amamos el agua. Protegemos el agua. Agua para las plantas crecer. Agua desde el cielo el agua ha de caer. Agua, océanos, lagos y ríos. Agua, el agua es un regalo para ti. Así namés, después de sosegar un rato, tomándonos 2 glases de agua, nos escucha también, nos cantica, cutaba da papia de agua. E agua es un regalo de Dios para nós. Nós temos agua arriba no cielo e também agua abaixo de terra, verdade? E de forma aí, nós estamos fazendo bom uso de agua que Deus a dona nós. Meu querido chiquitina, mescos com agua aí, tá bom para a terra, para mata, para animal, para bestia, e agua tá muito importante para nos corpo. Entre 60 a 90% de agua nos corpo tá usa diariamente. Nos corpo tá forma de quantidade de por cento de agua aí. Pensei tá bom para nós usar agua. Agua então tá algo que Deus a dona nós grátis e nós merecer cuidar dele bom. Agua tá regalo para nós. Agua tá dona vida. Agua tá traz céu novo de nos corpo para assim nos porta saúde. Então, ora que nós está saúde, maneira tá chega tá bisa nos corpo poder desarrollar bom. E cada ano de novo nós está vira mais grande do que a ano de vida que Deus está dando nós como regalo. Então, de forma e tá indra que dia para o tour, mas para bem para sobrepassar cumprir ano mais de vida durante 10 semanas que passa e seguro ao sábado também, lo tem algum de vocês também que porta cumprindo ano. Nós temos Baby Guananze, Baby Cabrera. Nós temos também outro jovencito, nosso amiguito Fernando. Fernando cuidamos também quase anos. Se tem mais de vocês quase anos, quando ela está engraçada, assim que vocês por aí, vocês não felicitação, especialmente que vocês não abraça e vocês não sonha acostumbrar, para cada um de vocês. Hope, bendição de Deus. Deus te deseja vocês. Hope, bendição. Deus está dando vocês. Hope, bendição. Então vocês maior na itachi indra e cada um de nós te deseja vocês. Hope bendição, hope año mais de vida. Nós não vai ter nos cantiga, nos programa vai estar diferente, para nós meses um tique mais cortico e assim, ora que vai passa a gravação aqui por vai mais fácil. Pero se nós lo cumpre com várias partes de nossa programação, assim que você pode desfrutar de você no sábado. Imagina, assim tá com hip hip hurra para cada um de vocês que cumpre año. Então, nós que agradecer, Senhor, essa aqui, por meio de oração. Para nós ser a nós wonan, para nós por reza e agradecer nos Tata Jesus, para a ano de vida que você a cumpre. Nos reza. Nos Tata que está na cielo, masha danke, para o amor que você tem com cada um de nós durante 10 semanas que passa. Também, Tata, de amor, com cada um de muita não que porta escuta o meu aqui e outro não por abendicionar com anos mais de vida.
nos tin yuchi nan kwa nanse y otro nan kwa cumpleaños, bendicionanan ricamente, donanan turcos bon y dushi, manera bota mira ta bon panan, bendicionanan mami nan papi nan tambe, pa por seguir cuida bon panan. Y rebe dia di awe, nos por seguir sinya, hopi kos nan mas, pa nos por seguir crece den bo tambe. Danke pa donanos salud, danke pa donanos vida. Bendición a nos programa, bendición a turnos, mucho que está escuchando, en el nombre de Jesús. Amén. Así todo, mi querido amiguito, nos lo continúa mesura con nos les y nos les de ese man aquí, tapapia atrobe, nos puse inter el luna aquí, nos está papiando de parte de bondadoso, sea bondadoso uno con otro. Y nos tiene un cantica. Escuche cantica que nos le va a usar ahora para nos lesna. ¿No? La Biblia fue para mí. La Biblia su verdad En la Biblia aparecen cantidad de relatos maravillosos sobre Dios y todas las cosas increíbles que ha hecho y quiere hacer para los que lo aman. ¿Tú tienes Biblia? Leí hoy un libro de aventuras colosal. Fue escrito hace siglos, pero sigue siendo actual. Historia, poemas, profecía, es genial. Es la Biblia fue escrita para mí. La Biblia, su verdad te hace feliz. Leí un libro sin igual, no lo dejes de leer. Me muestra la solución cuando ya no sé qué hacer. Me cuenta que Dios me ama a mí y a ti también. Es la Biblia fue escrita para mí. La Biblia, su verdad te hace feliz. La Biblia. Ok, así tanto, cada uno de vos nan Mr. Sorg, pa vos nan tim vos nan Bible. Pa sobra e Bible, ta sinya nos hopi historia nan di diferente gente, hasta que nos porsa kunang apasa nan vida, nos porsinya experiencia nan masha bonita, hasta que nos tambe por queda fiel, pa nos por queda obedecido na e palabra de Dios. E promeles pa nos chiquitinho nan, ta que el book de Efesios capítulo 4 e versículo 32. Camina-nos por sinha com uma pessoa tabata bondadoso com outro. Você te acorda? E muito muito chiquito Keila, e tabata tem net, verdade? E que tabata se com o net? Sim, assim na mesma. O net aqui e tabata com o barbulete. Você te acorda? Cantica que eu te bisa, me gusta o barbulete. Tabula alto. Ya, boa aqui, me gusta o barbulete, trador de Jesus. Assim então, tava tating piscadonan, o tava tabay pisca den el mar de Galilea. E a história ta conta-nos de Santiago, Juan e Pedro. Nan tava taten ang boto e nang pesca inteira noite, nan tava tira na net, que nós chamamos reda, nós agora pisca botou o net chiquito, botem usa reda para os pães grandes aqui, mas na por três piscar na de boboto. Well, nang atira na reda inteira noite, pero por ahí ni pisca. Nanta cansa e sonha começar a bater na e barriga baixi, pa sombra lo qual na vai comer pa come, tambe acaba,
Nanga pasa inteira a noite sem por arranha piscar. E depois nanga decidiu laga nos bancanto numa, passou para já solo a comisa sali, mahinta tahabri e nós não arranha nenhum piscar. E segundo ko nang tabatabay ko ng boto kanto di lamang, nanga mira hombre takana kanto di awa. E hombre aqui apunta nang, vos nang acoge algo de pisca? Y Pedro contesta, no, mientras el otro nan también estaba sacudi cabeza en dirección de, no. Anto e hombre aqui avisa nan, tira vos reda e outro banda de eboto. Pero Pedro pensa, conta possível. Pero ele avisa, riba boa palavra, mita tira e reda aqui. Passou para inteira noite nos não foi nada. E assim e Pedro atira sua reda e outra banda de eboto. E reda aqui da sac, vaya bom. Os não sabe o que estava passando? E reda estava vira pisa. E reda aí na de pisca. E nós por mira uma ideia, aqui tanto por mostrar algo leu aí. Nós coloquei assim daqui, bota mira com e reda. Vai a boden água e ela llena com pisca. Algo assim, não? Nós vamos mirar net, e buraco, dentro de ninguém pisca, e assim mais pisca, também estava tabini na runto de heredas aqui, e não estava dentro de hereda. As não tome chiquitina, Jesus estava bondadoso, o piscana aqui, o servidona aqui, discípulo Juan, Santiago e Pedro. Jesus estava bondadoso com nang, dor de ajuda nang, com nang poranya. Algo de pisca, para nang por comer, e nang por baikas com para nang família. Ora com nang ayega na canto de lamang, nang ahanya ko ya Jesus atrakan dela, e preparar algo de comer para nang, pa asina, nang hambar poquito a poco, prome com nang baikas. Essa é a nossa história que nós estamos repetindo durante a luna para nós chiquitina, para isso aqui porque é gravar de na mente. Nós estamos seguindo essa hora com o seguinte les. Tem o book de Galatio 6, versículo 2. Galatio 6, 2. E texto de memória avisa que cada neste carga peso de outro para cumprir com a lei de Cristo. Vea mais, cada carga o peso de outro e assim cumpre com a lei de Cristo. Vai ganhar com carga peso pisar, carga pisar? Of abo mês, botava carga pisar e outro ajudava para carregar? Well, Jesus a passa tem essa aqui. Tava a noite, o Jesus, depois de Páscoa, a Biden Hof Getsemani para a oração. Depois de 3 dias, ela vai vir cerca de discípulo, não estava a dormir, ela avisa não para bang numa, para sobrar já sua hora a chegar. Esse aí estava a significar o Judas, que estava a traicionar, estava chegando acaba. E assim Judas a vir com soldana e Judas assunte Jesus. E com assunte aqui, assim ela traiciona o maestro e não agarra Jesus, não abai com ele. E a noite não assusta Jesus, não apone riba de também corona de sumpinha na sua cabeça. E essa aqui não dá-lhe em sua cabeça. Saca roupa e sangue, tu reslana que estava na sua curva, bofta escupina com ela ranha e mester a carga, carga pisa. E a carga tá cruz. E cruz para assim nós por ranha por dom para nós picanan. E cruz estava assim a pisar o Jesus a cai bia. E depois ela volve cai 2 bia. E vos dança estava homem que habini já leu e estava para mira e multitud que não estava hasi com o homem Jesus e ela hanya machado ele para sobra nunca ela mira ladrão acusado para que não estava vai matele
estava quieto, tranquilo, assim. Jesus estava sofrendo com sua boca quieto, para sobre ela bem para cumprir com uma missão. Para nós por ganhar perdão, para nos picar. Essa é a palavra de Deus da bisa. O pago de picar está morto. E Jesus a bem para morrer no nosso lugar. Tur é outro malvado não tá brinca, sapatia, zundra, papia palavra maoso, pero Jesus estava quieto. Daí bata bisa nós também, maneira ora que não corre lamchi, clapa vai mata. E o soldado não que estava wak rond, ora que Jesus estava igual com a cruz, a apontar riba e homem aqui que chama Simão. Simão abini leu for de sirena. Antos na apone para Simão carga e cruz. E bosan sa com coração triste, lo qual Simão estava mira ta soso de Simão atuma e cruz aqui tor o gozo para sobre ela sinti bom para por a ajuda carga e cruz. De forma aqui Simão de Sirena estava bondadoso com Jesus, dor de carga e cruz pisa aqui e ribele na Calvário. Assim, maneira o versículo tabisa nós, vamos repetir dia mais, para nós cada carga e peso de outro, e assim cumpre com a lei de Cristo. Nós estamos essa aqui em Galátios 6:2. Assim, o Jesus abai na cruz, e ela carga pisada de nós cada é carga de picar. Não somente é cruz pisar, é sua agonia, é seu dolor, estava mais tanto para picar de cada de nós. Pensei lá, nós cada ajuda outro, mesmo com Jesus, ajuda, dor de carga, nos picana na nosso lugar, assim que nos porta livre e ganha vida eterna. Den e buki de Romano 8, versículo 28, el versículo tabisa-nos e nossa que Deus está fazendo turcos obra para bom, para esnan que te estima Deus, para esnan que te llama según su propósito. E o título de Elias, de nos menor, está titulado Plamando e Palabra. A história está começando a contar-nos de tata que su yumue que estava de barrio e não estava mira com a cristiana estava guardo bati e matar e entre não estava Esteban o guardo piedra e muita aqui estava assim de sua culpa assim na malo e a tata bisa me estava saco me não mester a bini cubo pero laga nos bancas e ela tapa e Yuri Begaroshi com deacon for di solo ina abai kas. E ora na aiega casa tata da puntrele si awursieta sinti bas mio e eu mue aqui a smile ku su tata. Pero disco nanta na kas e tata a pidi eu mue pa trese pouco awa pa e visitante nan ku aiega. Nanta bata ting reunião. E reunião aqui ta camina e família nan aqui a decidi ku nanta sali for di estat e vai outro camina. Pa sobra não atende o Saul está vindo de barrio e também e Saul estava onde esnan que estava perseguir cristiana nessa hora não a subir não garoshi preparando turcos e não estava bem na estado camina e mama sua família estava viva e segundo não estava viva camina e eu avisa e tata que essa aqui a servir toch para bom. Apesar de tristeza de camina não estava viva, camina e mister a baila com seu amigo nan e vizinha nan tur, papai num outro caminho da awor na família de mama, cuya a falecer, mama não está viva, um pouco na massa, só mama morre, e mister a baila e família de mama, não tem que ser conhecido por outro gente nan, e tem que vai conhecer awor outro amiguito nan, pero toch não por abai awor caminha e mama sua família não está viva para assim lama e notícia o Jesus amor e ressuscitar assim não por forma cristiana novo creyente novo
ayanan tambe. E según kunan tabay, contento que tata a smile ku eu sobre esaki a servir papum. Uno ayuda a otro. Pero según que a história de Bíblia ta conta-nos, o Saulo tava ta passa e corre e cristiana e mata nan. Saulo tava ta pensa que tava ta hasi bom. Pero dia, ora que Saulo tava ta riba caminhando para perseguir e cristiana aqui, había rayo fuerte do cielo e essa aqui tumba Saulo a mão. E depois é voz a ele, Saulo, Saulo, aqui como perseguir-me. E assim Saulo começa a voz de quem? Mas agora Saulo a obedecer. E voz a ele, lanta riba e babobay. E ora que Saulo abai, camina ela vai queda, 3 dias ela queda em oração e ayuno. E Deus amanda homem que chama Ananias para vir e sinale de verdade. Assim a Saul mister a sali a or não para perseguir cristiano para matar, pero para sinhanan de amor de Deus. Tur e gente não estava a ter medo, pero pouco a pouco não abimira o Saul a or não te mister tem medo de je para sobre eta papiando a verdade de Deus. Aqui dentro nos por mira com ajuda outro. Ananias ajuda Saul e Saulo aborta cristiano para seguir ajuda outro não. Essa aqui é partico de refrescamento de eles não, assim nos muita não estudia durante de semana. Muita não, jovencito não, laga conosco por profundizar de nos les não, tur dia, assim conosco por para firme, para fiel defender a verdade aqui. Sobre cada dia que nós está viva, está vira mais difícil e está bom para nós a palavra de Deus, assim que nós por guardo salva. Pois aqui está de Indra está despedidimos não e nós lo topa trove de outro parte de nosso programa de sábado para nós muito não e tanto Indra está avisa ayo de outro semana com Deus seu poder. But even in the storm
Hoe gaat het, mijn geliefde broeders en zusters? Bedankt, zodat ik vanuit mijn huis in uw huis mag zijn in deze editie van de Bijbelstudie, van de Sabbatschool Bijbelstudie van deze week 11 april 2020. Het is met heel veel plezier dat we het doen, ondanks de omstandigheden, dat we niet uit huis of op straat mogen zijn. Maar bedankt aan de technologie mogen wij op dit moment in uw huis zijn. Nogmaals bedankt, luisteraars van Radio Esperanza Curaçao. Overal, dat we overal in de wereld ons mag zien. Bedankt om toe te laten met u en de aard van de Bijbel. Onze kerntekst van vandaag, van deze week, kunnen we vinden in 1 Thessalonicenzen 2:13. Wij danken God dan ook onophoudelijk dat u zijn woord, dat u van ons ontvangen hebt, niet hebt aangenomen als een boodschap van mensen, maar als wat het werkelijk is. Als het woord van God dat ook werkzaam is in u die gelooft. Hier heeft Paulus duidelijk gemaakt dat de boodschap dat hij had gebracht aan de leden, aan de bewoners in Thessalonica, was het woord van God. En ze hebben het aangenomen zoals het is, als het woord van God. Nu, in de studie van deze week kunnen we 3 belangrijke dingen zien. Om de geschriften te begrijpen op een correcte wijze, moeten we toelaten dat de Bijbel zichzelf uitlegt. Wat wil ik zeggen dat de Bijbel zichzelf uitlegt? Vaak lees je een tekst van de geschriften, want soms lijkt het, waarom zegt het zo? Het is belangrijk dat je boven leest en onderaan leest. Of andere versies van de Bijbel bestudeert die over deze thema gaat, om een beter begrip te hebben. Daarnaast moeten we ook kijken naar de context waarin het geschreven is. De historische context, de geografische context waar het geschreven is, moeten we analyseren wanneer we geschriften bestuderen waarom God het woord heeft gestuurd. Wat was die op dat moment heersen. Dus de contexten wat betreft de boodschap is heel erg belangrijk wanneer de Bijbel zichzelf uitlegt. Ten tweede, onze interpretatie moet zijn. Moeten we serieus kijken naar de dimensie goddelijk-menselijk van het woord van God. Want we kunnen zeggen, de mens heeft de Bijbel geschreven, maar er is een dimensie dat goddelijk en menselijk is wat betreft het woord van God. Maar dat zullen we later analyseren. Om de Bijbel te interpreteren op een correcte wijze, wanneer we gaan bestuderen, moeten we de Bijbel openen met geloof, niet vanuit twijfel. Dat is heel erg belangrijk. Geloof. De goddelijke openbaring van de Bijbel. Dan moeten we hier gaan vragen, wat wil God openbaren in de Bijbel? En vanuit Genesis tot en met openbaring, het enige wat God ons wil bewijzen aan de mensheid is zijn liefde. Want God heeft de wereld zoveel liefde gehad dat hij zijn enige geboren kind heeft gegeven, dat wie in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven zal erven. Dus met andere woorden, wat God aan de mensheid wil openbaren is zijn liefde. Dat de mens niet verloren gaat, want hij houdt zoveel van ze dat hij ze eeuwig leven wil geven. En hij openbaart het op verschillende manieren. Door middel van psalmen, door middel van spreuken, door middel van de profetie. Maar elke gedeelte van de Bijbel is en probeert ons te zeggen dat God van ons houdt. Dus het is goed om te kijken naar de definitie van openbaring. Volgens de woordenboek is het ontdekken of de manifestatie van iets dat geheim is of onbekend is.
Nou, in relatie met de Bijbel betekent dat God ons iets laat zien dat de mens op zichzelf niet zou achterkomen of zal begrijpen. Dus omdat wij op onszelf niet weten of niet kunnen begrijpen de liefde van God, waarom God zoveel van ons houdt, waarom God Jezus heeft gestuurd, of voor degenen die daarvoor voor Jezus hebben geleefd. Daarom, toen was het heel belangrijk dat God aan die mensen kon openbaren en ook aan ons kon openbaren. Als we in 2 Petrus 1, dus we hebben het profetisch woord voor meer zekerheid, waar het goed is om goed aandacht te zetten als een lamp die in de duisternis straalt, totdat de morgenster duidelijk wordt. Er zijn 3 belangrijke dingen in deze tekst dat Paulus aan ons wil geven. Het heeft een profetisch woord, het weer op de tweede plaats, duidelijkheid aan ons leven brengen. Soms zijn we bezorgd en het lijkt dat de dingen duister zijn, maar het woord van God brengt duidelijkheid en het brengt kennis van het plan van God voor elkeen van ons, voor de mensheid. Nou, het woord van God, het is geïnspireerd. Het is een geïnspireerd woord. We hebben net over het goddelijke menselijk concept van het woord van God gesproken. 2 Timotheus 3:16. Het gehele geschrift is geïnspireerd door God en het is nuttig voor te leren voor correctie en om te onderwijzen in gerechtigheid. Ik wil hier stilstaan. Het is niet alleen maar de Nieuwe Testament en die gedeelten van de geschrift, niet de Oude Testament, de gehele geschrift. Zelfs de onderdelen die je leest, zoals de genealogie, die zoveel woorden heeft, is zelfs geïnspireerd door God. We hebben net gezegd, er was een context, er was een reden waarom God dat geschreven is. Inspiratie betekent lucht brengen in de longen. En vanuit het perspectief van de Bijbel, het is een theologisch concept waar de werken van de mens wordt op een intieme wijze in contact gebracht met God. Dat is inspiratie. Dus de auteur van het woord van God had een intieme contact met God, zodat hij kon schrijven wat hij geschreven had. Dus God is de bron en de openbaring en de profeten waren de middelen die God had gebruikt om zijn openbaring te schrijven. Dus inspiratie is een combinatie van de gedachten van God en de gedachten van de auteur door middel van de kracht van de Heilige Geest. Door kracht van de Heilige Geest kon deze tweeën bij elkaar komen en deze een realiteit maken. Dus God is de auteur van de Bijbel. Maar hij heeft mensen gebruikt om zijn woord te gebruiken in een taal dat andere mensen het woord konden begrijpen. Laten we dit niet vergeten. Nou, de Bijbel is het geschreven woord. In Exodus 34, 27. En de Heere zei tegen Mozes, schrijf deze woorden, want conform deze woorden heb ik met u een verbond gesloten met jou en met mijn volk. Dus God zei, schrijf deze woorden. Waarom heeft God gevraagd om zijn woorden te schrijven? Vergeet niet, toen Adam geschapen werd, was hij perfect. Zijn gedachten waren ook perfect. Ze hadden geen behoefte dat het woord geschreven werd. Maar al naar gelang dat de zonde de wereld in kwam en de gedachten van de mens achteruit ging, zodat mens de dingen kon herinneren, moest het geschreven worden. Dus God heeft het woord geschreven. Dus heeft God ervoor gezorgd. Heeft God
de opdracht gegeven om zijn woord te schrijven, zodat we het konden herinneren. Zodat we konden herinneren wat God wil dat wij weten. Daarom heeft God gezegd om zijn woord te schrijven. Het woord is dus geschreven voor twee redenen. Als een referentiepunt om terug te gaan, om te kijken, om te analyseren. En ten tweede, om de wil van God te kennen. Om te weten wat de plan van God is. En de wil van God is dat niemand verloren gaat, maar dat we eeuwig leven krijgen. Dat is zijn wil. Dat alles wel samengevat wordt tot zijn wil. Voor elk een van ons. Er is een grote parallel. Er is een grote gemeenschap tussen de geschriften en Jezus. In Johannes 1:14, het woord werd vlees en heeft onder ons geleefd. En wij hebben zijn heerlijkheid gezien. Zijn heerlijkheid als een enige geboren Zoon van God, vol genade en waarheid. En wat is de betekenis van het woord parallel? Want er is een parallel tussen Jezus en de geschriften, de Bijbel. Laten we even analyseren wat is parallel. Het is een literaire figuur of artistieke figuur dat bestaat door de geschriften, door iets geschreven te herhalen. En die op elkaar lijken. Dus je hebt dozen bijvoorbeeld die van dezelfde grootte, maar ze hebben een parallel. Dat is de structuur. Maar iets kan variëren. Eén element kan variëren. En dat element dat kan variëren is bijvoorbeeld de kleur. Dus 10 dozen van dezelfde grootte. Maar eentje is geel, eentje is groen, eentje is oranje. Ze zijn parallel in hun structuur. Maar er is een element die verandert, dat is de kleur. Dat bedoelen we met de definitie parallel. Dus de parallel tussen de geschriften en Jezus. Jezus is het woord dat vlees is geworden om de liefde van God en de plan van redding, van de verlossing van de mensheid te openbaren. En de Bijbel is het woord van God, geschreven door de mens, geïnspireerd door God, dat God openbaart, om zijn liefde openbaart en zijn plan van zijn verlossingplan aan de mensheid te openbaren. Dus de parallel is dat God bij allebei kanten de mensheid wil verlossen. Maar Jezus is vlees geworden, maar de Bijbel heeft de mens geïnspireerd om hetzelfde te schrijven. Dat is het parallel tussen Jezus en de Bijbel en de geschriften. Nu, als we praten over geschriften, moeten we de Bijbel interpreteren vanuit een concept van geloof. In Hebreeën 11:1 nu. Geloof is de zekerheid van de dingen die de mens verwacht en het geloof van de dingen die men niet kan zien. Dus als we in de Bijbel gaan, moeten we geloof hebben. Dus we hebben geloof in veel dingen. Als je je auto naar de reparateur brengt, heb je geloof dat hij het doet. Als je de bus op een bus gaat, dan geloof je dat de bus je brengt waar je wil gaan. Als je in een vliegtuig stapt, heb je geloof in dat de piloot jou brengt waar je moet brengen. Maar het is heel opmerkelijk dat in het woord van God dat we soms geen geloof hebben. En Hebreeën 1:16 zegt, en zonder geloof is het onmogelijk om God te we gaan door. Als we de geschriften openmaken, is het belangrijk dat we zijn woord bestuderen. Het is het moment dat we God benaderen. Het is het moment dat we ontdekken wat God ons wil zeggen. En op dat moment moeten we geloof hebben.
Er zijn dingen die God aan ons zegt. Dat we geloof moeten hebben dat het woord van God waarheid is en dat God niet fout kan gaan. En dat maakt dat we de geschriften bestuderen en de wil van God zullen aannemen. Want we hebben bewijs en geloof in het woord. We moeten geloof hebben in dat we het woord van God aan het lezen zijn. Dus geloof hebben dat wanneer we het geschriften bestuderen, dat het gehele geschrift geïnspireerd is door God. De gehele geschriften, niet gedeeld van de geschriften. We moeten geloof hebben dat God ons iets wil openbaren. Ellen White in de grote conflict op pagina 9 zegt het volgende. In zijn woord heeft God aan de mens gegeven de kennis, de nodige kennis voor zijn verlossing. De heilige geschriften moeten aangenomen worden als een foutloze openbaring van de wil van God. Ze zijn de normen en de karakter en de openbaring van de doctrines en het bewijs van ervaring. De laatste is belangrijk om bij stil te staan. Wat bedoel ik met ervaring? Als ik opsta en ik wil een ervaring hebben in mijn geestelijk leven, moet ik naar de Bijbel gaan. En dat wat ik denk en wat ik voel, moet de Bijbel mij bewijzen dat het gelijk is aan het woord van God. Maar als dat zo is, als ik wil ervaren en als ik wil voelen, wat ik wil voelen, dat de Bijbel, dat het woord van God is, dat de wil van God is, moet ik het woord opzij zetten. En zo komen we tot het einde, tot de herhaling van het woord, tot de les van de Sabbatschool van deze week. En dat God u gigantisch mag zegenen in alles wat u gaat doen. Bedankt dat u ons vanuit ons huis aan uw huis te mogen komen. En dat God u mag blijven zegenen. En laten we bidden. Eeuwige Vader, bedankt dat we in uw woord konden gaan en dat we het konden begrijpen. Wat is de aard en de oorsprong van uw woord? Zegen ons voor de rest van deze Sabbat. In de naam van Jezus Christus. Amen. God zegen u. En tot een volgende moment.
Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E radio culo cambia tu vida. Sin razón. Sin motivo. Creando incertidumbre. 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 O exército tá grande. Golpe grande. Boda turcaminda. Aunque nós não por miravo. Porque proibí. Nos braçamento. Nos saludo. Nos libertar. Porque confundi-nos. Tuna-nos medo. Para nos pôr dentro de pânico. Querido coronavírus. Lagami. Pisabo. Como no por vence-nos. Nos ejército está más grande. Nos tem fé. Nos tem esperança. Nos te ayuda a otro. Nos tem paz. Mas sobre nós, tá querido em Deus. Respeitar. Mi amigo Dan. Mi vizinha. Respetar nos família. Están enfermos. Están débil. Nos médicos. E enfermeira. Nos heroína. Verdadero heroína. Nos a confia em Deus. Está na controle. Deus está no controle. Deus está no controle. Querido coronavírus. Deus está no controle. Benje mi confiança. Deus está no controle. Querido coronavírus. Deus está no controle.
storm cloud inside. Then suddenly, without a warning, a storm surrounded my life. But even in the storm, I can feel the calm, and here's the reason why. I know the peace giver. I know him by name. I know the peace giver. He controls the winds and waves. When he says peace, be still, they have to obey. I'm glad I know the peace maker. Yes, I know him by name. There's never been another man with the power of this friend. By simply saying peace, be still, he can calm the strongest wind. So now I'll never worry when storm clouds come my way. I know that he's near to drive away my fear, and I can smile and say, I know the peace giver. I know him by name. I know the peace giver. He controls the winds and waves. When he says peace, be still, they have to obey. I'm glad I know the peace maker. Yes, I know him by name. Peace, wonderful
Vandaag wil ik een goede morgen heten aan iedereen en ook een gezegende Sabbat wensen aan iedereen die ons ziet en ons luistert. Deze Sabbat is ook een niet normale Sabbat, omdat we gewend zijn om in de kerk bij elkaar te komen en in broederschap bij elkaar te zitten. Maar deze fenomeen van pandemie verandert alles in deze tijd. En het heeft ervoor gezorgd dat broeders en zusters vaak vragen hebben die ik vanochtend ga trachten te antwoorden. Ik heb het mijn titel genoemd. Pijn komt voor geluk. Als er iets vanochtend is die u vaak hoort, of een vraag die je vaak krijgt, wat betekent deze pandemie? Dit situatie van een virus die iedereen besmet en die een globale en wereldse impact heeft, wat betekent het? Is het een sein dat Jezus terugkomt, of is het een sein dat aan het einde van de wereld? Dat is een vraag dat ik vaak krijg via de telefoon, dat broeders en zusters vragen. Wat betekent deze ontwikkeling voor de gelovigen? Wat moeten we doen? We zijn gefrustreerd. Wat impliceert het? Vragen bepaalde mensen. Nu, laat me het zo zetten. Toen dit jaar was begonnen, geen enkele van ons hadden ons voorgesteld dat we ons zouden vinden in een pandemie met ziekte die een wereldse impact heeft. Die onze plannen, onze leven zou veranderen, projecten die we hadden en trajecten en activiteiten die we hadden zouden veranderen. En het brengt zoveel veranderingen en we weten niet hoe lang het duurt. En dat maakt het nog bezorgwekkend. En plotseling hoor je het woord pandemie, vragen sommigen. Maar laat me zeggen, het is niet de eerste keer dat de wereld zo'n situatie moet te maken krijgen met deze situatie. In 1920 hadden we te maken met waterpokken. In de beginjaar hadden we te maken met 56 miljoen mensen die dood waren. We kennen die van cholera die niet zo ver was. Dat is de 1 miljoen mensen. De gele koorts die 150 miljoen mensen. Zo kunnen we noemen AIDS, SARS, MERS en dus ook ebola. En nu hebben we te maken met COVID-19. En als we van al deze dingen horen, dan zeggen ze, pastor, weet je hoeveel mensen dit propageren? Nooit heb ik dit meegemaakt. Het heeft geen precedent. Wat betekent dit voor ons? Hoe kunnen we het interpreteren? Hoe kunnen we deze ontwikkeling interpreteren? Heeft het te maken met het einde, of wel of niet? Mensen zijn bang om te praten, want later dat het niet zo is geweest, dat we iets hebben gezegd dat niet zo is geweest. Er zijn 3 belangrijke factoren die we weg moeten halen. 3 belangrijke elementen die ik wel naar voren wil brengen en dat we in onze harten bewaren. 3 boodschappen dat God heeft ineengebracht. Op de eerste plaats iets dat de Heer wil dat we begrijpen, dat niet eens gediscussieerd moet worden. De Heer wil dat zijn kinderen rekening houden
dat zijn komst imminent is. Dat is zeker. De tweede boodschap achter deze pandemie is dat de Heer wil zijn kinderen brengen om in gemeenschap te brengen, om verenigd te worden. Want elke keer in de historie als de Heer iets groots doet door mensen te bevrijden of door mensen te genezen. Hij wil God dat ze bij elkaar komen voorbereiden voordat die grote manifestatie en interventie van de Heer komt. En de derde element is, en de derde factor dat God wil dat wij herinneren en leren van deze pandemie. Zijn duidelijke boodschap is: God wil ons de zekerheid geven om rustig te blijven. We zijn met jullie. Ik zal met jullie zijn tot aan het einde der wereld. Ik ga bij elke factor langs. God weet dat het zeker is dat deze pandemie die nu plaatsvindt, God wil ons zeggen wat er nu plaatsvindt. Als dit van een globale dimensie is, dat iedereen in quarantaine is. Waarom? Wat wil God ons zeggen? Ja, hij wil ons iets zeggen. Zijn komst is zeker, imminent. Blijf niet leven alsof dat hier beneden niet zal plaatsvinden, dat we hier altijd plaats zullen vinden en met plannen en projecten doorgaan en onze geestelijk leven verwaarloost. God wil dat christenen begrijpen dat zijn komst imminent is. Zijn komst is zeker, dat wil hij bevestigen. En de discipelen van Jezus hebben ook Jezus gevraagd: welke signalen zijn er? Welke zijn de signalen van het einde van de wereld? Wat zijn de indicaties die me aangeeft dat er een moment is dat Jezus komt? In Matthäus 24 heeft Jezus de klassieke signalen gegeven. Alle gelovigen weten dat. Velen zullen mijn naam komen. Er zou heel veel godsdiensten komen. In de laatste dagen zullen er rumor zijn van politieke problemen. Er zal hongersnoden zijn. Sociale problemen zullen groter worden. Heeft hij genoemd. In de geologische wereld er zullen aardbevingen zijn op verschillende plaatsen. Er zullen pesten, ziektes en hongersnoden, etc. Maar wat mijn aandacht veel trekt, in Matthäus 24, 8 zegt, daar gebruikt Jezus een metafoor en een paradox. Maar al deze dingen zijn het begin van pijnen voor de geboorte, van de weeën voor de geboorte. Hij gebruikt deze uitdrukking dat hij ons hier een intelligente begrip wil geven van wat er gebeurt. Hij wil de christenen ook zijn zekerheid geven van zijn komst. Mensen kunnen dit trivialiseren. Maar Jezus wil dat we intelligente begrip krijgen wat er gebeurt en op dezelfde moment de zekerheid dat ik kom. Ik noem deze metafoor pijnen van geboorten. Dezelfde paradox dat iemand ooit had kunnen gebruiken. Waarom een paradox? Een paradox is wanneer er een gedachte is, heeft twee andere gedachten achter die tegenovergesteld zijn van elkaar. Er zullen pijn zijn, maar aan de andere kant heb je een geboorte die heel veel geluk veroorzaakt, want een kind zal geboren worden, iedereen wordt blij. Dus Jezus gebruikt de paradox van pijn van de geboorte. Het is begin voor de christen weet dat voordat er een grote geluk komt, het moment dat iedere christen verwacht.
een situatie dat 500 keer wordt genoemd in de Bijbel. Voordat er geluk komt, zal er een periode zijn van pijn. Een pijn dat vervelend is, zoals wanneer bij een moeder een kind geboren wordt die weeën moet krijgen. Dus de weeën van geboorte doet me denken aan mijn eigen vrouw toen zij een kind ging krijgen. Het is iets van na 9 maanden wilde zeggen vrouw, ik wil dat het kind komt. Iedereen wil dat het kind komt. Maar voordat het kind komt moet pijn komen. En de pijn geeft aan de zekerheid dat het moment is aangekomen. Pijn gaat vooruit aan de geboorte. Dus problemen, pijnen en natuurlijke fenomenen zullen voorgaan aan de grote einde en de grote terugkomst. In Lucas 21:28. Hij zegt, word blij wanneer deze dingen beginnen plaats te vinden. Ik wil even staan bij de weeën voor de geboorte. Het zal het begin, het principe zijn van pijnen. Waarom praat ik hierover? Dat we niet denken, hierna zal alles goed zijn, we gaan door. Als we dat denken, als er meer struggles en problemen komen, dan vallen we weer in elkaar. Weeën voor de geboorte hebben 7 betekenissen. Weeën begint voor de geboorte, voor de viering, voor de geluk. Is het een meisje of is het een jongen? Weeën komen daarvoor. Het is een indicatie dat het kind geboren wordt. Als er geen weeën zijn, dan wekt de arts de weeën op. Het moet voorgaan aan de geboorte. En de tweede wat God Jezus ons wil zeggen, deze expressie betekent dat de dag van zijn komt, dat het bijna zover. We kunnen niet zeker zeggen welke dag. En de weeën geeft ook aan dat het kind niet eerst komt. Er zullen contracties zijn, wezen in het buik van de moeder. Jezus wil dan ook uitdrukken wanneer alles klaar is, wanneer mijn kinderen volwassen, wanneer de signalen al zijn gebeurd. Wat de Bijbel heeft gezegd betrouwbaar was. Wanneer alles tot stand is gekomen, dan komt het moment dat ik zal komen. De evangelie moet over de gehele wereld gepreekt worden. En dan pas komt het einde. Weeën betekent ook, is een uitdrukking dat Jezus wil geven dat we begrijpen dat wereldse problemen, dit soort problemen, zullen intenser worden. En als je goed oplet, wanneer iemand een kind gaat krijgen, als we goed bekijken, de eerste weeën zijn ver van elkaar. Na een tijdje, een lange tijd, weer een wee. Maar elke keer worden ze intenser, sterker en ook meer achter elkaar. Hetzelfde zegt Jezus, al naar gelang de einde komt, zullen er meer fenomenen komen. Als je kijkt naar de eventen die nu aan het gebeuren zijn, als je naar de demografie kijkt, het geeft aan, demografie wordt gebruikt om verhoging en veranderingen aan te geven. Bijvoorbeeld aardbevingen zijn verdubbeld. Dr. Gross heeft gezegd, in de laatste jaren zijn de aardbevingen verhoogd. U kunt hier op de demografie zien, kun je zien hoe
hoe snel die aardbevingen achter elkaar komen. Hetzelfde orkanen komen steeds meer naar voren. En ze zijn ook frequenter. Ziekten, pandemieën. De ritme van besmetting is heel erg verhoogd. We kunnen het hier op deze grafiek zien. Met andere woorden, deze uitdrukking dat de weeën perfect is. Steeds meer weer komen meer evenementen en het zullen sterker en intenser zijn. Maar we moeten niet bang worden, maar we moeten blij worden, want het kind komt eraan. En de Heer Jezus komt, wat wij als theologen zeggen, dat is de permanente oplossing voor deze problemen. We kunnen zeggen, Jezus is gekomen, is geboren. Hij is aan het kruis overleden. Maar de problemen van de mensheid is niet opgelost. Er blijven problemen en ze worden steeds erger. Daarom ga ik om een plaats voor jullie voor te bereiden. En wanneer ik het voorbereid heb, kom ik terug. En deze terugkomst is de permanente oplossing. Dan zegt de apostel Johannes, er zullen geen pijn zijn, er zullen geen ziektes, maar er zullen geen lijden meer zijn. Er zal ook geen dood meer zijn. Dus deze permanente oplossing is overal. Dus als je deze dingen ziet, word niet gefrustreerd, word niet bang, want de Heer heeft ons aangegeven dat al naar gelang de tijd gaat, zal er een permanente oplossing komen. En we zullen natuurlijke fenomenen en ziekten zien. Maar weeën is ook iets werelds met rassen, cultuur, alle culturen, alle vrouwen. Curaçaoenaars, Chinezen zullen deze pijnen voelen. Het is niet iets voor een groep en voor anderen niet. Zoals je epidural een kind krijgt en dan ben je klaar. Maar iedereen zal lijden onder deze weeën. Globaal. Iedereen zal zijn effect ervaren. Iedereen zal het zien en voelen. Maar ook op de 6e plaats is de weeën gaat vooruit aan een grote geluk. Het doet me denken toen mijn kinderen geboren werden. Je zet je oor aan de buik van je vrouw. Je wil het kind zien. Toen de 9e maand komt, kun je niet wachten hoe de ogen zullen zijn, hoe de oren zullen zijn. Wanneer het kind gaat geboren worden, is het meest gelukkigste moment. Ik herinner me altijd, hetzelfde als deze problemen van weeën. Als een vrouw door de weeën gaat, is het moeilijk. En toen het kind geboren wordt, het kind komt naar buiten. En ze klappen het kind om te laten huilen. En dan kunnen we het kind omhelzen, vasthouden. We zijn gelukkig. We kunnen alles doen met het kind, kussen. En we vieren van geluk. Zo zijn de weten, zo zijn weeën gaan vooruit aan een permanente oplossing, aan de terugkomst van Jezus, waar er geen pijn en geen problemen zijn en ook geen dood. Maar deze pijnen komen zodat het kind geboren wordt. En hoe gaat het kind geboren worden? Het kind moet geboren worden, want het kan niet meer in de baarmoeder blijven. Anders wordt het te groot en de baarmoeder kan het niet houden. Hetzelfde gebeurt ook in deze tijd. De pijnen van de weeën komen vooruit aan een groot evenement die ons leven voor altijd zal veranderen. Het kind wordt geboren omdat het kind niet binnen het buik kan blijven. Dus we kunnen niet meer op deze wereld blijven. De wereld is rijp aan het worden, is volwassen aan het worden om zich voor te bereiden voor de komst van de Heer. Eén ding moeten we wel doen. Als we kind gaan krijgen, moet je actief blijven. Je moet blijven bewegen, blijven lopen om een goede geboorte te hebben. Je gaat niet alleen maar slapen en eten. Hetzelfde ook christenen.
We moeten blijven bewegen. We moeten in gemeenschap met de Heer blijven. We moeten dingen blijven doen. We moeten niet stilstaan op deze wereld. Zoek alle manieren en mensen laten weten dat we de komst van Jezus verwachten. Niet volgend jaar, over 2 jaar, maar deze fenomenen geven aan en het bevestigt ons. Kijk, de Heer zegt, ik kom. Wanneer de pijnen van de weeën beginnen, betekent niet dat je op dat moment iets kan gaan doen. Het doet me denken toen mijn eerste kind geboren werd. De gynaecoloog zegt, u kunt gewoon rustig gaan, Francisca. Want het kind wordt nu niet geboren. Ik ga met mijn auto weg. En toen ik bij de universiteit zat, en kwam de verpleegkundige, kom, ze roepen je. En ik rende. En ik reed zo snel mogelijk. Toen ik kwam, kon ik de geboorte niet meer maken. Het kind gaat, je moet nergens gaan. Hetzelfde ook, als deze dingen gebeuren, zegt de Heer, gaat nergens naartoe. Je kunt niet weggaan. Kom juist naar binnen. Het is niet een oorzakelijk jouw geestelijkheid. De tijd is gekomen en serieus te worden. Hij geeft duidelijke indicatie dat mijn komst zeker is. Ga niet achter de wereldse dingen. Ga niet achter aspiratie van allerlei dingen. Maar zorg voor dat je goed bent. Als je gemeenschap met mij hebt, want wanneer het kind komt, ben je klaar. En de tweede factor dat de Heer wil dat we weten. De eerste was de eerste boodschap achter deze ontwikkelingen dat God ons aangeeft. Kijk, ik kom zeker. Er zullen veel discussies zijn van mijn komst. Er zullen mensen die bekritiseren, maar het zal een pandemie zijn. Ik geef jullie een paar elementen. De frequentie zal verhogen, de intensheid zal groter worden, dat jullie weten dat jullie relatie met mij goed is. Met andere woorden, de eerste boodschap is, ik kom zeker, ik ben jullie niet vergeten en ik heb de permanente oplossing en ik kom spoedig. Maar de tweede is deze. Theologen hebben altijd gemerkt, en God staat ook daarbij stil, dat voor een grote evenement is er wat we noemen een periode wat God de mensen roept tot een speciale gemeenschap met de mens. Een toewijding, een contact op een speciale manier. God verenigt met deze persoon. Wanneer je luistert naar quarantaine, waar komt die woord vandaan? Laat me u vertellen waar het vandaan kwam. In de 14e eeuw in Italië komen ze met het woord quarantaine. En het betekent, komt van 40 giorni, 40 dagen. Toen de mensen van de boten aan land kwamen, konden ze niet aan land komen, moesten ze 40 dagen op de boot blijven. Er kon geen sociale activiteiten zijn, want zo konden ze de mensen aan de kust niet besmetten met hun ziekte. Ze moesten 40 dagen op de boot blijven. En daar komt het woord quarantaine vandaan. Dus we zitten allemaal in een quarantaine. En men is het blijven gebruiken wanneer er besmettelijke ziektes komen. En ziektes die snel besmetten, dan moet je de persoon in quarantaine houden. In de tijd van de Bijbel, bij de leprozen werden ze vergestuurd.
om het woord quarantaine te gebruiken. God laat deze ontwikkelingen toe en hij laat ons weten, hij wil ons roepen om in een speciale gemeenschap te komen met hem. Als je het verhaal van de Bijbel analyseert, dan kun je zien dat de Heer al deze belangrijke figuren eerst hadden voorbereid met een speciale gemeenschap met hun. En heeft alles van hun weggehaald en hun gebracht bij een plaats waar ze een speciale gemeenschap met hun gaat. Bijvoorbeeld Mozes. Mozes leidt de grootste vrijheid in de geschiedenis van de mensheid toen hij de volk van Israël uit Egypte haalde. Toen Mozes 40 jaar oud was, wilde Mozes dit op zichzelf doen. Nee, door middel van vechten en met mensen te vechten, etc. Zal de Heer, nee, zei de Heer, wacht. Voordat ik jou gebruik als instrument, stuur ik jou 40 jaar naar de woestijn. En in deze tijd heeft de Heer een speciale contact met Mozes ontwikkeld. In deze tijd heeft Mozes de Heer op een speciale wijze leren kennen. Hij heeft Mozes de woestijn laten kennen. Wat zijn de gevaren, de ziektes? Hoe moet je met water omgaan? Hoe moet je met alles in de woestijn omgaan? Want wanneer God met het hele volk door de woestijn heen moest gaan. Dus deze 40 jaren waren het voorbereidingen voor Mozes om de volk te leiden in de 40 jaren in de woestijn. De Heer heeft hem ongeveer in een quarantaine gebracht. En in deze periode heeft Mozes het boek van Job geschreven. Heeft hij geschreven, het boek van Genesis. In deze periode kreeg hij speciale openbaringen van God. In quarantaine. God heeft Mozes eerst in quarantaine gebracht, want gemeenschap gaat vooruit aan vrijheid, aan interventie van God en grote manifestaties van God. En je ziet ook dat God hem de 10 geboden geeft. Voordat God hem de 10 geboden geeft aan Jezus, zie je de universele wet zal worden dat de hele wereld gebruikt tot de dag. Nee, niet moorden, niet hij geeft het aan Mozes op tafels en hij doet dit daarvoor vraagt hij Mozes om 40 dagen met hem te blijven en daarna heeft hij Mozes deze 10 geboden gegeven. Dus voor het geven van 10 geboden heeft God de volk in gemeenschap gebracht met hem. Als je goed bekijkt, als je goed ziet, als je even stilstaat, zie je Elias. God heeft Elias eerst in gemeenschap met hem gebracht en daarna heeft hij Elias gebruikt voor een grote herleving. Daniel, voor de wonder van zijn droom dat hij moest interpreteren. Daniel moest eerst in gebed gaan voordat hij deze grote openbaring deed. Dus voor de wonder in de kuil van de leeuwen. Hij was in gemeenschap met God. En daarna heeft Daniel tegen de verleiding van die tijd staan. We gaan nu naar Jezus zelf. Voordat Jezus met zijn bediening begon, moest hij 40 dagen in de woestijn gaan om gemeenschap te hebben met God. Voordat hij begon met zijn gigantische ministerie, waar hij doden kon opwekken, demonen werden uit mensen gehaald, blinden konden zien. Hij heeft de beste gelijkenissen gebruikt. Hij had 40 dagen in quarantaine, want gemeenschap komt voor grote interventies en openbaringen. Job had een leven van gemeenschap met God. Maar er kwamen momenten van crisis. Hij heeft alles wat hij had verloren. Zijn familie werd aangevallen. Dit alles gebeurde
Hiervoor had hij gemeenschap met de Heer en toen kwamen grote interventies en gebeurtenissen. Laat me jou dit zeggen. Wanneer de Heer opstaat en Jezus met zijn discipelen praat, 40 dagen bleef Jezus na zijn kruisiging op aarde met zijn discipelen. Hij heeft ze bij zich gebracht. Hij had een speciale gemeenschap met hem. Hij zegt tegen hen, luister goed, hij zegt zo tegen hen: ga niet, begin niet te preken. Wacht eerst totdat jullie de Heilige Geest ontvangen. En wanneer jullie de Heilige Geest ontvangen, ga rond de wereld en de evangelie spreiden. En verhoog me overal als de permanente oplossing. Deze discipelen, voordat ze de Heilige Geest hadden gekregen, hadden ze een speciale gemeenschap met de Heer gedurende die dagen. De geestelijke literatuur zegt, de Heer heeft hun begrip van de discipelen geopend. God heeft hun gebieden gegeven. Geeft hun de verantwoordelijkheid van het werk gegeven. Hij heeft hen laten weten over de satanische krachten en zijn engelen die het werk zou proberen te verhinderen. Maar daarvoor roept de Heer de discipelen tot gemeenschap en heeft hen ingezegend en daarna heeft hen het werk gegeven om grote wonderen te doen overal in de wereld. Precies hetzelfde. Vandaag roept de Heer ons voor grote evenementen. Heeft de Heer als een kind in quarantaine gezet. Iemand zou zeggen, nou, het is goed gezegd. Kritisch is het heel goed bekeken. Ja, maar zie je wel? De kerken zijn ook dicht deze dagen. Een vriend van me deze dagen zei tegen me, kijk, de Heer heeft deze dag zelfs de kerken dichtgemaakt. Omdat hij directe contact met ons wilde. Niet in grote groepen. Ga niet steunen op grote groepen. Het is belangrijk dat jij speciale contact hebt. Een directe connectie met de Heer. De discipelen. Waren geen vergaderingen meer. Waar ze waren in hun gebieden, daar moesten ze hun werk doen. Hetzelfde wil dat de Heer wil dat u en ik, dat we een speciale gemeenschap met hem hebben. Voordat de grote crisis komt, voordat de problemen, grote doorbraken komen. Voordat ontwikkelingen komen, voordat de crisis komt. Voor elk van deze dingen riep de discipelen bij elkaar om een speciale contact met hem te hebben. Ja, maar we hebben de Bijbel heel veel gelezen. En onze ouders praten de hele dag over de Bijbel met ons, zeggen de jongeren. In quarantaine is het niet nodig dat we de hele dag de Bijbel blijven bestuderen. Er zijn veel andere dingen die we met onze kinderen kunnen doen. Ik ga even een zijweg in. Gebruik deze tijd om je familieverband te versterken. De Bijbel praat over een dag van Elias. Waar de vaders, de ouders naar de harten van de kinderen brengt eenheid. In families, er zijn heel veel families met problemen. Maak gebruik van deze dagen om van elkaar te leren. Wat kan ouders met hun kinderen doen? Leer je kinderen te koken. Na quarantaine kan deze kinderen alles maken, een lasagne maken. Toto en al die dingen kunnen ze maken. Dat wanneer ze naar het buitenland gaan, kunnen ze koken. In deze tijd, doe experimenten. Onderzoek, leer ze te analyseren. Je kan spelletjes met ze doen. En
maak je band met de kinderen beter. Doe karaoke, doe aerobic en oefeningen met je kinderen. Laat ze zumba doen. En al deze dingen. Doe handenarbeid. Laat ze gaming doen met hun. Je kan ook van hun leren. En jij kan hun leren de spelletjes die wij deden. Bekrachtig de familiebanden. En buiten gaan. Lees over opvoeding van kinderen. Hoe je een kind disciplineert. Hoe een kind in deze tijd op te voeden. Google activiteiten die je met je kind kan doen. Want in deze tijd, wat kunnen echtgenoten doen? Echtparen. Probeer met elkaar te praten, te communiceren die je nooit anders hebt besproken omdat je geen tijd had. Gesprekstarters. Google ze. Dat helpt je om te weten hoe je kan beginnen over thema's te praten die jullie twee bij elkaar doen. Doe dingen die je daarvoor niet hebt gedaan. Dromen die je had, kun je deze dagen voor gebruiken. FaceTime met andere echtparen. Lees over boeken over familieverbanden. Kijk naar seminars. Ga met tutorials, doe onderzoeken, doe oefeningen. En dat je uit de quarantaine komt met sixpack, dus gebruik deze tijden je familie bij elkaar te brengen en te bekrachtigen. Dat je daarvoor niet kon doen door de drukte van het werk. Dit is de kans dat de Heer ons geeft. Er zijn mensen die niet gelovigen zijn. Wat doen ze? Ze zijn niet gelovigen. Wat iemand die niet gelovig is kan doen. Wat goeds kan hieruit komen. In 1665, toen de pandemie kwam, de grote plaag. De Cambridge Universiteit in Londen ging dicht. En hij stuurt al zijn studenten naar huis. Isaac Newton ging ook naar huis. En Isaac Newton thuis begint op zichzelf te studeren. Hij gaat door met enkele opdrachten. Hij gaat onderzoeken op zichzelf doen. In deze periode van quarantaine, van social distance, dat iedereen thuis opgesloten was. Vanaf die periode wordt de geboorte van de berekening in wiskunde en geschiedkundigen gaan nog verder. Dat is een klassieke uitdrukking. Hij kon niet meer het binnen zijn uitstaan. Dus ging hij onder een boom zitten en de appel viel op zijn hoofd. En toen kwam hij met de theorie van zwaartekracht. En de resultaat van pandemie heeft vruchten gebracht, heeft gecatalyseerd de grote ontdekkingen. Als je geen gelovige bent, gebruik deze tijd om te onderzoeken, om te bestuderen. En uiteindelijk, wat ik wil zeggen, wat God wil ons laten weten. En de derde boodschap dat de Heer wil, dat wij begrijpen en dat we het meenemen, dat we het herinneren, is dit. Het maakt niet uit wat komt op deze wereld. Ik zal met jullie zijn elke dag. Zoals God was met Noach in de ark. Zoals God Jacob heeft vergezeld in de tijd van Laban. Zoals de Heer met de 3 Hebreeuwse jongeren was in Babylonië. Hoe de Heer met Daniel was in Babylonië. Zoals God met deze figuren was in het verleden, zo zal God ook in deze tijd met zijn kinderen zijn tot aan het einde der wereld. Het woord van God zegt in Matthäus 28, vers 20. Ik zal met jullie zijn elke dag tot aan het einde van de wereld. Zonder
Ik zal elke dag met jullie zijn. Ik zal jullie leiden op een speciale wijze. In Isaiah 43, 1 tot en 4 zegt de Heer zo. Als jullie door de wateren gaan, zal ik met jullie zijn. Als jullie door de rivieren gaan, zal ik met jullie. Je zal niet bezwijken. Ook al ga je door vuur, het zal jou geen pijn doen. In Zacharias 2, 12, 8 zegt, wie dan ook jullie wil raken of jullie pijn willen doen, zal mijn oogbol aanraken. De Heere wil ons laten weten, wie jullie ook wil aanraken, raakt mijn oogbol aan. We hoeven niet in elkaar te vallen. We kunnen rustig zijn, een beschermd gevoel hebben, want ik ben elke dag met jullie tot aan het einde der wereld. In Psalm 16, 1 tot en met 3. In Psalm 46, 1 tot 3 zegt de Heer, God zal onze plek zijn om te vluchten, onze kracht zijn in de momenten van achtervolging. Hij zal met ons in de pesten van de laatste tijd. In Psalm 121, ik zal als een schaduw zijn aan je rechterhand. Waar je ook beweegt, gaat de schaduw met u. Zo zei de Heer, ik zal met jullie zijn. De Heer heeft de kinderen beloofd dat hij op een speciale wijze met hen zal zijn. En in deze tijd van pandemie en van quarantaine kunnen we rust hebben. De Heer heeft beloofd dat Hij voor elk van ons zal zorgen. Hij zal ons blijven leiden elke dag tot het einde van de wereld. Ik wil eindigen door te zeggen, wat zegt deze ontwikkelingen aan de kinderen van God? En samenvattend, wat wil Jezus ons zeggen? En waarom laat het toe dat wij al deze dingen zien? 1. Zijn terugkomst is zeker. 2. Gemeenschap gaat vooruit overwinnen, grote bevrijding. Gemeenschap gaat voor het crisissen kunnen overwinnen. Door gemeenschap met God heeft mensen grote vooruitgang ervaren. Ze hebben instrumentele rollen kunnen zien. En aan het einde, de derde wat God ons wil zeggen over deze ontwikkelingen. Kijk, jullie kunnen zekerheid hebben dat ik met jullie zal zijn elke dag tot het einde van de wereld. Dat de Heer in zijn genade, dat God in zijn genade en in zijn grootheid, dat de Heer zijn vleugels kan verspreiden om jou te beschermen. Dat de Heer u zijn Heilige Geest kan geven en jou inspireren en jou rust kan geven. Dat de Heer zijn kinderen zal zijn vanochtend. What a day.
and no more pain, no more hurting over there. And forever I'm gonna be with my God who died for you and me. Oh, what a day, glorious day that will be. Oh, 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 what a day that will be. With my Jesus, I'm gonna see it. I look on the one who saved me, who saved me when he takes me by the hand and he leads me to the promised land. Oh, what a day, glorious day that will be. Oh, what a day that will be when my Jesus, I'm gonna see my Jesus face upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. Oh, what a day, glorious day that will be. Oh, what a day, glorious day, glorious day. Oh, what a day that will be. Querido coronavirus, para declararnos guerra. sin razón, Sin motivo. Creando incertidumbre. incertidumbre, incertidumbre, O exército está grande. Opi grande. boda turcaminda, Aunque nós não por miravo, porque proibí, nos braçamento, Nos saludo. Nos libertad. porque confundi-nos. Túnanos miedo. a nos por drinta de pánico. Querido coronavirus, Lagami, Pisabo, Como no por véncenos. Nos ejército está más grande. nós tem fé, Nos tem esperança, Nos te ayuda a otro. Nos tem paz. Mas sobre nós, tá querer em Deus. Respeta. Mi amigo Dan. mi vizinha, Respetar nos família. Están enfermo. Están débil. nos médico, é enfermeira, Nos heroína. Verdadero héroe. nós a confia em Deus. Está na controle. Dios está na controle. Deus está no controle. Querido coronavírus, Deus está no controle. Denje mi confianza. Dios está no control. querido coronavírus, Deus está no controle.
Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E Radio Culu cambia tu vida.